helemaal ingesteld dat je bezig bent. Wij hebben mijnwaar deze PC even bepraten, deze dag. We moesten eigenlijk een wat tas is, dat we het zouden horen. Dat we deze dag in deze vorm bewaren. Dit is opera. Dat wij daarvan strijden zullen, zolang wij strijden kennen. Nou gaan wij met chocolaan tak, het goed west. Tegen bedankt.